Bon, beste vrienden, even een link naar de vorige spreekster. 13,5 op 20 in de Goemio Nederland. Bravo, proficiat. En misschien een link naar de spreker net daarvoor. Ik hoop dat jullie wel mijn doelpubliek zijn en vice versa. Dus ik denk wel met Goemio, jullie houden van lekker eten en lekker drinken. Wij ook, daarom zijn we ermee gestart, ook uit respect voor al die vakmensen die het zo goed doen. En eigenlijk onze reden van bestaan is de mensen te gidsen, bijna letterlijk, naar die adressen. Waarom zijn we... Ja, ik moet hier multitasken, dat is gewoonlijk de specialiteit van mijn vrouw. En ik zie dat bij iedereen fout ging met die pijltjes, maar... Oh, mirakel, kijk, dat is hem. Bon, oké. Leuke achtergrond. Wij zijn gestart, dit was de eerste in 2023. Waarom? Omdat wij vaststelden dat de kwaliteit en de kwantiteit van de Belgische wijnen enorm vooruit ging. En ik heb cijfers meegebracht en daarom ga ik een klein beetje spieken straks. Maar in ieder geval, onze gids is... Ik ga ook weer naar een vorige speech, grensoverschrijdend. We hebben al heel vaak dat begrip gehoord, Vlaanderen en Wallonië. Van de morgen was het Vlaanderen en Nederland. Ik heb misschien een andere term, onze vriend van Aldenijk, ik weet niet waar hij zit, was op zoek naar een andere term, misschien is multicultureel beter. Wie weet, denk er eens over na. Bon. In ieder geval, die eerste gids was wat ons betreft een succes. Ik heb zelf het genoegen gehad om meer dan 150 Belgische wijnen te proeven. Ik kan u zeggen, het was een ervaring en ik was zelf verrast van de kwaliteit. Bon. Nu, de tijd is beperkt, dus we gaan komen tot de essentie. Onze eerste gids in 2023 hadden we 82 wijndomeinen en daarvan waren er toch 21 in Limburg. We hadden 172 wijnen, daarbij 42 coup de cœurs. Ik zie verschillende coup de cœur winnaars hier ook in de zaal. Daarbij waren er 11 van de 42 in Limburg. We hadden 18 awards, de grote winnaars. En ook hier hadden we er 5 in Limburg. Dus onze vrienden van Visit Limburg waren daar blij mee, maar ze hebben gezegd, Mark, kan dat niet nog beter? Laten we eerlijk zijn. Wel, dit jaar, in 2024, komen we uit met de nieuwe gids. 26 juni, op neutraal terrein. Want in Brussel hebben ze veel dingen, maar wijnranken of wijngaarden hebben ze niet. Dus Tour en Taxi, Maison de la Poste, hierbij iedereen al uitgenodigd, komen we de nieuwe gids uit. En we hebben zomaar eventjes 35% meer domeinen. Dus het is echt wel, ik heb al een paar keer de term booming business gehoord vandaag. Wel, het is booming. En laten we hopen dat het zo blijft. En soms is de natuur heel wat grillig enzovoort. Maar fundamenteel, lange termijn, gaan we vooruit. En 25% bijkomende wijnen in de gids. De vraag, hoe moet je erin geraken? Hoe geraak je in de Goemio restaurantgids? Door lekker te koken en zo meer. Hoe geraak je in de Goemio wijngids? Door goede wijn te maken. Zo simpel is het. Nu moet natuurlijk wel iemand dat testen. En we hebben het geluk dat we nogal veel mensen kennen in de sector. En ik kan u zeggen, zowel vorig jaar als dit jaar werden alle wijnen blind geproefd. Ik kan u verzekeren, dat is een grote dosis stress om al die wijnen blind te proeven. Want ja, de schrik is natuurlijk dat er een aantal toppers gaan uitvallen, dat we die niet hebben ontdekt. Nu, vorig jaar is dat ongelooflijk meegevallen en dit jaar ook opnieuw. Dus vorig jaar hadden we 30 sommeliers, topsommeliers van de grootste restaurants. Dit jaar hadden we er meer dan 40. Waarom doen we dat met die mensen? Wel, eigenlijk willen we met één slag 2 vliegen slaan. Ten eerste, die topsommeliers, ik kan zeggen, ik heb er heel veel respect voor. Ik ben zelf een grote wijnliefhebber, maar de kennis die aanwezig is gigantisch. Maar tweede punt, belangrijk voor jullie, op die manier gaan we die mensen echt triggeren. En we hebben zoveel sommeliers die gezegd hebben achteraf, wauw, die Belgische wijnen, we wisten niet dat het zo goed was. Dus het is een mooi verhaal, het is een positief verhaal. Het is pas gestart, wij gaan ermee door. Ik denk dat ik binnen mijn tijd gebleven ben en ik dank u allen.